een superleuke clan. Even die clan. Zo. Kijk, ik zit in de clan. Ja, de ramen snap ik ook niet. Maar het is best wel een beetje een grote clan. Ik was een van de eerste mensen die erin zat. Met 18 personen is het nu. En het is trouwens best wel fijn om te zien dat de abonnees best wel goed omhoog gaan. Ik begon opeens met 1, toen kreeg ik er opeens 10. En nu hebben we er ongeveer 21. Dus dat vind ik ook wel leuk om te zien. Kijk, ik heb nu ook de ijsbreuk. En CW is weer bezig, alleen ik zit er deze keer helaas niet in. Maar ik ga nog wel wat aanvallen filmen van CW. We spelen tegen Chinezen volgens mij, of Japanners. Dus we hebben allemaal van die dingetjes in hun naam. Maar wij spelen gewoon met Hollanders en Engelsen. Nou, we hebben eigenlijk bijna geen ene Engelsen. Het staat